De buit is eigenlijk heel vaak hetzelfde. Dat is een snelle buit, sieraden en jild. Dat zullen we eigenlijk in haast alle gevallen weer waarom. Het wie de laatste weken skering en inslag. Tichtal inbraken in de regio Noordoost-Friesland. Onder andere in de Trienwouden, de Westereen, Kolm en Boetenpost sloegen de dieven harde slag. Bij de politie binnen een aantal dingen die het opvallen. Inbraken die vind ik plak in de betierde jonne of op het nijmidje, wanneer het donker wordt. Dus wij zijn de meesten zwaar ervoor dat je hem de sieraden goed opbergen. Hè? In een kluis maakt ze er foto's van. Maar het luistert net meer in de ladekastjes of in de kast op een slipkamer. Want dat is eigenlijk wel het eerste wat naar joggen en naar ziekje. Daarnaast adviseert de politie om de lampen in en om huis aan te houden als het donker is. In de Trienwouden is Elsen tussen wel wat meer wacht. Ja, de dorpslat en vooruit. En jongens laat ik de dingen in. Ze hebben haar een intercom. Dus ik kies wel een belly. Maar die laat ik er ook net in, had ze niks, zei ze. Je bent nou zelfs de boodschapje en hast er ook correct om 8 om de dorpslat te doen? Nee, dat niet. Mijn moeder is thuis. Nou, scheelt dat wel, dan is er in elk geval in thuis. Maar maakt het die dat ik angstig? Nee, we hebben een goede sloten erop zitten en gewoon goed opletten met de buurt. En als we iets verdachts zien, gewoon melden bij elkaar. We bent nou even op fietske. Haast nou de boel extra in de gaten? Ja, dat wel. Ja, vooral bij oude mensen en zo. Ja. Hast er nog net pakken in? Nee, dat niet. Nee. De politie had nog een aantal praktische tips mochten jou verdachte situaties zien komen. Perfect zo is dat ze een kenteken noteren. Sowieso type auto, kleur auto, kenteken, maar ook het signalement. Dus hoe zit in de ruut? Hoe zit de persoon eruit? Wat voor kleren had er aan? Valt er iets op aan de kleren? Bijvoorbeeld een hele opvallende squon of een heel opvallende pet, neem maar op. Dus probeer zo goed mogelijk de persoon en het voertuig te zien. Kan ik een fiets wezen, een scooter, neem maar op. En als het kind nog mooi, maakt ze de foto's van. Of een filmpje, dat zou fantastisch wezen. Want daarmee kan de politie in de opsporing een heel soort. En dat maakt het de verhaal weer een beetje veiliger.